Waar sprak je over? Ik leerde van sprekers online dingen. En ik dacht, daar wil ik ook iets over vertellen. Dus het was vaak inspiratie van internetgoeroes, Gary Vee, Grant Cardone. Ja, oké, toch? Het zijn natuurlijk Amerikaans geïnspireerde grote sprekers. En je dacht, ik ga datzelfde doen. Had je toen al een achterliggende gedachte van, ik wil hier klanten uithalen? Of was dat helemaal niet jouw gedachte? Was het gewoon puur filmpjes maken? Nou, omdat ik helemaal niet wist of ik een talent heb in mijn leven en geen passie had. Ik vond wel gamen leuk, vond een paar dingen leuk om te doen. Ja. Ik sportte wel veel, maar ik keek er nooit zo naar. Het was heel normaal voor me. Deed ik dat om gewoon maar alles te proberen. En ik dacht dan, misschien ga ik mezelf beter leren uiten. En ik wil beter leren een verhaal te vertellen, want het was niet altijd zo tijdens het avondeten dat er naar mij geluisterd werd als ik een verhaal vertelde. Door je ouders? Ja, en mijn vader die had dan iets anders te zeggen, weet je wel. Er waren weinig momenten dat ik met mijn vader uitgebreid gesprek kon hebben en dat we lang naar elkaar luisterden, gewoon door de drukte van het leven.